waterbak voor de hondjes, voor het hondje buiten neerzetten. En ik ga nu voor mijzelf eerst wat doen. Zeg, tot later. Doei, doei. Ja, hondje lief, hè? Is die alweer weg? Ja, mijn begeleider is alweer weg. Ik heb hem verdrukkend werk gezet. Ook zelf heb ik het een en het ander gedaan. Ik moet zo meteen ook weer wat zien te proberen om op zijn plek terug te zetten. Maar dat moet eerst even drogen. Ja. Hij is dat aan het schoonmaken geweest. Dus ja. Ik denk dat het randje is nog wel wat smerig, maar oké. Okay. Dat krijgt hij zeker niet gedaan, ik weet het ook niet. Ik kan vastzitten. Maar in ieder geval, dan moet die picknicktafel weer terug. Voordat mijn visite komt vanmiddag. En die ligt lekker in de schaduw. Die verhuist wel mee met de tafel. Maar ik moet even wachten totdat het droog is. Want er lag ook daar voor de moestuin. Ligt daar een klein plasje, dat moet nog even de grond in trekken. Want ik heb geen zin om weer te dweilen, want ik moest er net ook al dweilen. Want meneer baggerde met zijn modderpoten zo mijn huis in. Ja, toen kon ik echt waar vanaf die grijze plank die daar ligt voor de deur. Zo helemaal naar de keuken kon ik dweilen. Nou, dat is niet fijn. Nee, wat gisteren allemaal al gedaan, weet je. Dan, maar ik ben bezig met een lekker bakje koffie. Want ik heb er nog maar eentje op. Ja, en als je werkt moet je ook drinken. Dus ik neem deze mee naar de salontafel. Want ik ben bij de computer al bezig geweest. Om de videopad te laten werken. Er zit er nou een film in van 2 dagen. Over 2 dagen. Dus ja, dat komt wel goed. En die ziet er ook al niet uit. Ik kom al onder de troep. Hé, 1, 2. Goed, zo, ga mijn slaapje doen. Ik lig ook op zijn schone plekje. Dat is ook al schoon vandaag. Dat heb ik al verteld. En dus ja, dat ik ga even verder, lieve vrienden. Ik zou zeggen, geniet nog van jullie dag. En doe het met een glimlach. Ik ga aan de koffie. En ik zeg goeiedag. Ja, goedenavond lieve vrienden. Het is 7:15 op de klok. 17 minuten over 8. GTST is bezig. Ik heb momenteel reclame. Ik heb vanmiddag visite gehad. Die zijn dus al lang alweer weg. Ik heb het druk gehad op de pc, ik heb plaatjes gemaakt, etc. Ik heb gegeten, mijn hondje heb gegeten. Zometeen komt Chrissy na GTST, dus zeg maar dat het 8:15 hier is. En ja, dan gaan we, dan gaat ze geloof ik even in de tuin aan de gang. Ik heb al gesproeid. Ik heb de deur nu dicht vanwege goede tijden, slechte tijden, want dat hoeven de buren niet te horen. Ik ben bezig voor mezelf met een bakje koffie. En Chrissy, de kopje staat ook al klaar. Dus ja, die kan ook gewoon zo meteen komen. En ja, misschien dat ik zo meteen nog even vlog. Dus ik zou zeggen, tot straks. Hey schat. Hey, hallo. Was jij er ook? Nou, je het zegt, ik ben er ook. Jij ook? Ja, ik ben er ook. Toppie. Toppie, hè? En ik wil je bedanken voor de pannenkoeken. Ik hoop dat ze mogen smaken. Dat merk ik morgen wel. En daar ben ik graag een antwoord op. Want ja. Ik heb ze anders gemaakt dan anders. Oké. Okay. Nou ja, en je hebt al de tomaten opgebonden. Ja, heb ik ook al gedaan. Je bent ook met de druiventruik bezig geweest. De onkruidgebied. Onkruid weggehaald. Wat heb je nog meer gedaan? De fiets achter de containers weggehaald, zodat die morgen naar de weg kan. Oh, dat heb ik ook nog gedaan, ja. Ja. Nou ja, voor de rest, kleinigheidje. Kleinigheidje, oh gosje, dikkie, doosje. Ja. Je krijgt er wel een knuffel voor, schat. Oeh, lekker hoor. Lekker ding. Lekker ding.
doe het graag voor je, dat weet je. Daarom. En waar is die kwast nou? Die kwast is buiten. Is die kwast buiten? Ja, als je hem over verf opgeeft, dan kan hij klein stil gaan. Ja, hij ligt buiten. Oh, hij ligt buiten. Ja. Lekker koel natuurlijk. Ja. Maar als je nou een verfkwast, een beetje verf geeft, dan kan hij gelijk schrijven. Hij heeft geen kwast nodig, die heeft hij wel. Ja. Een beetje verf en dan kan hij mooi schilderen. Juist. Een boel in een rat zitten. Ik zoek mijn stok. Waar is mijn stok? Oh, die hangt aan mijn bureau. Dat kan lopen, ja. Kijk, die hangt hier. Dom, hè? Ah. En mijn vlinderstruik, daar ben ik toch ook trots op, hoor. Kijk, mijn vlinderstruik in bloei. Ja, daar een mooie neen. Mijn tandje lekker water. Nou, en hier, bij elkaar gebonden omhoog, touwtje. Ziet er goed uit. Wat doen we met die bak met anjertjes? Leeggooien. Leeggooien. Want Nou, dat doet dat het niet meer. Nee. Oh, ik denk dan, ja, dat moet eruit, dat die zaadjes, weet je. Nou, en dat is de druivenstruik. En Chrisje die zag al, weet ik veel waar. Hiro, dat is een trosje. En hier hebben we ook nog een trosje. En er was nog ergens één. Ja, hier komt er ook. En hier een kleintje. Dus het doet het goed. En toen was de bak leeg qua plantjes. Er loopt een wit spinnetje. Ik heb nog nooit een witte spin gezien. Nou dat weer. Ja, wou meneer van dat tehuis daar in de Spoorstraat, ja? Dat in de grijscontainer gooien, die troep. Nee, dat doe je toch niet, dacht ik, of wel dan? Nee, kijk wat. Dat behoort in de groene container. Juist. Nou ja, dat gaat ook eerder zeggen van ik doe het niet meer. Dan zijn ze uitgebloeid ook. Ja. Nou, en die ik voor Chrisje zelf heb gehad, die doet het ook weer perfect. En dus ik ben er helemaal blij mee. Ja. Het ziet er weer schoon uit. En mijn aardbeestjes, zoals ik ze noem. Die doen het ook goed. De erebier. Ja, ik zeg altijd aardbeestjes. Doet allemaal perfect. En daar het haantje op de kerktoren. Glinst het nog in het licht van de zon. En dus. Hé, je dook is kwast. Ja, je hoeft alleen maar even een potje verf zo. En dan even zo zitten. Wat doet tante Chrisje nou? Zo even. Wat doet de tante Chrisje nou? Maar ik vind het wel koud. Bah, daar komt er nog eentje. Hé, hey, die komt wel weer binnen, hè, tante? Hey, dat ik ook nog goed kan. Nee, zo aan de overkant. Hé, ja nou? Ja, komt u maar. Komt u maar. Zo. Nou, lieve vrienden, dat was het dan weer voor vandaag. Ik sluit gelijk af en ik zeg hele goede avond namens Chrisje en Corina en de beestenboel. En voor later welterusten, slaap lekker met mooie dromen, gezond weer op en tot aan de andere kant van de nacht. Goedenacht, welterusten. Welterusten, zegt Chrisje.